Open het bestand dat je wil gebruiken en typ je tekst. Verlaag de vuldekking van de tekstlaag naar 0%. Klik op het FX-icoon en selecteer gloed buiten. Je kunt de instellingen die ik gebruikt heb hier terugvinden. Het kan zijn dat je de dekking, spreiding en grootte aan moet passen zodat het effect past bij jouw foto. Je kunt de tekst nog steeds aanpassen, terwijl je de gloed behoudt. En zo creëer je dit effect.